Ja, ik ben inderdaad jeugdtrainer hier geweest. En daar heb ik onder andere Wesley Hoed en Stephanie van der Gracht samen in mijn team gehad. En ja, dat is natuurlijk heel bijzonder om te zien dat ze nu allebei in Nederlandse elftal spelen. Dat is heel erg mooi. Ja. Allemaal dankzij jou? Nou, dat is natuurlijk onzin. Ik bedoel, ik heb er al een beetje moeite mee om dat zo hier te gaan staan. Het gaat vooral om hun. En ik vind het fantastisch voor hun. En dat ze goed kunnen voetballen, daar heb ik denk ik niet heel veel aan bijgedragen. Volgens mij een jaar of drie heb ik met haar samen gespeeld. Voordat ik naar AZ vertrok en zij volgens mij nog bij Rijs gehoord wil ging. En ze deed altijd eigenlijk met de jongens te spelen, dat weet ik wel. En in die jaren vond ik ook eigenlijk ieder jaar kampioen geworden. Dus dat geeft wel aan dat ze zeker wel goed op zich kwam. Ja, Stephanie was heel erg gedreven en heel erg fanatiek. En al gauw zag je dat ze echt totaal niet onderdeed aan de jongens. En ze kwam bij mij achterin te staan. En ja, het was echt een bikkel. Duels winnen, slijdings maken. Die ging echt niks uit de weg. Maar wij hebben nooit samen gespeeld in de tent van Centraal Duo. Ik ben eigenlijk ook nooit in België geweest. Toen had ik daar kwam te staan. En toen ging daar te snel bij mij. Ja, het was een keer ik weet niet meer of het een oefenwedstrijd was of een bekerwedstrijd. Kreeg me een vrije trap, randje 16. En Wesley wou hem graag nemen. Maar ja, ik zei dat niet mocht, dat Stephanie hem moest nemen. Maar liep hij eigenlijk een beetje boos van het veld af. Waarbij zijn ouders eigenlijk al zeiden van Wes, blijf staan. En toen schoot zij hem erin. Ja, dat was natuurlijk onwijs mooi. En toen baalde hij wel een beetje. En ook al vond hij het natuurlijk heel fijn, maar toen zag je echt wel een beetje het fanatisme in hem en de frustratie in hem. Ik heb er laatst toevallig nog gesproken om mijn succes te hebben voor de taal. Complimenten dat je het ook goed deed. Dus dat was leuk. Toch wel een beetje trots? Ontzettend trots, tuurlijk. Stiekem wel.